Welkom. En welkom aan alles en iedereen hier in het Abelinster Stadion. Natuurlijk zijn alle provinciën hier binnen. En laten we met z'n allen juichen! 10, 9. Welkom allemaal. Hallo. Welkom hier in Heerenveen. En jullie gaan de komende dagen sporten, 2 dagen lang. En volgens mij krijgen jullie het nog aardig weer bij ook. Dus heel veel succes op het water, op het land. Maak er een paar leuke dagen van. Deze special op Olympics hier in Friesland van Nederland. En ik hou het ook kort. Heel veel succes. En ontmoet. Hoi! Had al 2 meisjes gezien, met achterop allebei een saxofoon. Bloednerveus, maar kei leuk, wie zal het weten? Maar Brabant spant de kroon. Bieden-Zielandbrug, dachten we, als het gebeurd is, dan hebben we het gehad. De Euromost, daar houden we ons aan vast. Geen toren zo knap als de Dom in de stad, die zit strak in het pak. Zie ons Amsterdammers gaan. Spelers uit het land van Twente zijn met slaap in de kop vroeg opgestaan. Gooi Noord de morste plek op zoek, Veluwe Achterhoek. En Flevoland, waar men zich ontspant. Blaasmuziek, wordt Hunnepet in Drenthe, speciaal Olympic in Heerenveen. Gejuich naar ons koren, binnen Martini-toren. Wij Grunningers zijn energiek, blaasmuziek. Speel je mij een blaasbas, warme, verste groen. Speel je mij skoos en saxen, voor alle morgen in het roem. Een spul van boegels en trompetten, bespeel je dak van zilver en goud. Blaasmuziek, even die in mij alles zwargen. Blaasmuziek, samen hier in Heerenveen. Terugblazen en schellen, een prachtverhaal vertellen. Friesland, blaasmuziek, blaas die riem. Die mij alles zwargen, blaasmuziek, samen hier in Heerenveen. Trokblazen en schellen, een prachtverhaal vertellen. Blaasmuziek, oh blaas die riem. Zoals iedereen al heel lang weet is bewegen heel erg belangrijk en sporten is ook heel belangrijk. Maar het allerbelangrijkste van sporten is dat het heel gezond voor is en dat je er heel blij van wordt. Dus ik wens jullie heel veel plezier de komende 2 dagen. Sporten is heel mooi en het is ook heel belangrijk voor iedereen.
gaan lekker sporten. En sport, zoals iedereen weet, is super belangrijk. Maar waarom is het zo belangrijk? Omdat het natuurlijk super gezond is. En heel veel fun. En daar draait het allemaal om. Alleen om de fun. Dus ik wens jullie heel veel plezier en een hele goede tijd. Dames en heren, sporters en begeleiders. Van harte welkom hier in Friesland, hier in Heerenveen. Wij willen een goede gastheer van jullie zijn. En we hopen dat jullie hier een geweldige tijd zult beleven. Met prachtige sportprestaties. Maar bovenal van genieten. Genieten van mooie sport en genieten van elkaar. Wij zijn er klaar voor. U ook? Ik vind sporten echt te gek om te doen. En daarom ben ik ook blij dat de Special Olympics in Friesland zijn, in Heerenveen, waar ik altijd train. Ik wil jullie heel veel succes wensen, maar natuurlijk ook heel veel plezier. De Special Olympics in Friesland. En daar binnen we grutskop. Ja, wij zeggen hier boeterbree en genie in het Fries. Nou, we willen niet te moeilijk doen hoor in het Fries. Wat we wel willen zeggen, dat voeding, en dat mag ik zeker zeggen als ambassadeur van de Special Olympics, voeding is verschrikkelijk belangrijk. Het is de motor waar je op presteert. Dus wens ik alle sporters enorm veel succes deze komende dagen en maak er een geweldig feest van. En niet vergeten, net vergeten, lekker eten. Ik wens jullie echt heel veel plezier de komende 2 dagen en we gaan ervoor. Hè? Jongens, veel plezier deze weekend. Succes en geniet ervan. Allemaal heel veel succes en heel veel plezier. En doe je best. Jongens, meisjes, atleten, heel veel succes. We staan nu in het Abel Enstra-stadion, de plek waar de opening van de Special Olympics is. En daar doen jullie allemaal aan mee. Nu is het leuk, maar het wordt natuurlijk veel mooier als jullie hier allemaal zijn. Er komt een geweldige sfeer. En ik denk en hoop dat jullie dat evenement op een geweldige manier zullen ervaren. Succes en plezier, dat is het belangrijkste. En wat ik ook heel erg leuk vind is dat het niet alleen in Heerenveen is, maar het is ook in Sneek. Dus welkom op de velden rondom Heerenveen en in Sneek en ooit. Wat fantastisch dat ze vanavond hier in het Abel Enstra-stadion hebben kunnen spelen. Uw daverend applaus, Advendo Sneek! Goedenavond, dames en heren. Wat fijn dat jullie er zijn. Ik heb de grote eer om een gedicht voor te lezen. Gemaakt door een van jullie. Hij is hier aanwezig en hij zit op de tribune. Het is gemaakt door Gerard Elfrink. Ja, nou, ik ga het voorlezen. Hier komt hij. De Special Olympics. Een gebeuren voor en door cliënten en medewerkers. Het is een samenkomst
kunst om te spelen en te genieten van sport. En menig toeschouwer komt niets tekort. De cliënten spelen om de eer. En de eerste prijs, daar gaat het weer om dit keer. De Special Olympics is bedoeld om mensen uit de buitenwereld te laten zien dat zij kunnen sporten met een team. Ze spelen badminton en voetbal met een net en zeggen nu is de rest aan zet. En aan het eind van de dag gaat iedereen weer naar huis met een gulle lach. We dromen allemaal van een beker en een schaal. Soms zijn er medailles, soms is er geen. Soms ben je met z'n allen en soms alleen. Een prestatie komt met een zucht en soms komt de hulp uit de lucht. Met het hijsen van de vlaggen, ja, daar horen een aantal welkomst- en openingswoorden bij. En allereerst gaan we naar de voorzitter van de Stichting Special Olympics Nationale Spelen Friesland 2014. Hij staat hier bij me, Bert Kuiper. Dames en heren, atleten. Zo even is de Koninklijke Landmacht al bedankt. Vanuit de organisatie wil ik dat ook doen. Zonder de Koninklijke Landmacht hadden we dit grote evenement niet kunnen organiseren. Wij zijn ze heel erg dankbaar. En wij zijn er gerust op dat de Koninklijke Landmacht dit voor ons doet. Graag ook van ons uit nog een keer een hartelijk applaus. En nu ik het over de Koninklijke Landmacht heb, dan mag ik tevens een film aankondigen. Een filmpje wat u zo direct op de schermen kunt zien over de Koninklijke Landmacht. Nogmaals, hartelijk welkom en veel plezier en succes!
bij Defensie. Je moet het maar kunnen. Wij zoeken collega's. En dat is het prachtige promotiefilmpje van de Koninklijke Landmacht. Absoluut de moeite waard. Bert, nog bedankt voor jouw openingswoorden. Of nee, ik moet eigenlijk zeggen jouw welkomstwoorden. Want, dames en heren, jongens en meisjes, hier naast me staat namelijk de voorzitter van de Raad van Toezicht van Special Olympic Nederland, Ruud Verbunt. En toen Ruud net dat woordje hoorde van Grutsk, toen zei hij mij, toen verluisterde hij al in, nou, aan dat woordje ga ik me maar niet wagen. Waar kom jij eigenlijk vandaan, Ruud? Uit Brabant. Uit Brabant. Nee, jullie hebben weer ook een... Ja, hoor ze daar zitten, Noord-Brabant. Ruud, fantastisch dat je hier vanavond bij ons bent. Heb je al eens eerder bijna op die middenstip gestaan in het Abel Enstra Stadion? Nee, nooit. En dat zal er helaas niet meer van komen ook. Wellicht kom je nog eens bij een wedstrijd kijken, maar aan jou is het woord nu voor de openingswoorden. Dames en heren, Ruud Verbunt. Misschien, dames en heren, dat toetreden tot de landmacht nog wel zou lukken. Want dan moet je je inzetten voor andere mensen. En als ik iedereen hier vandaag zie, dan zie ik zoveel mensen die het mogelijk hebben gemaakt vandaag, morgen en overmorgen een geweldig sportweekend te organiseren. En hoe is dat allemaal mogelijk geworden? Door jullie eigen inspanning. Jullie hebben ervoor getraind. Jullie zijn ervoor vroeg naar bed gegaan. Jullie hebben bier laten staan en alleen melk gedronken, denk ik. Maar aan wie zijn jullie nog meer dankbaar? Dat zijn jullie coaches. Jullie ouders die het steeds mogelijk hebben gemaakt dat jullie elke keer weer aan het sporten zijn gegaan. En ik denk dat het mooi is als jullie nou eens omkijken naar jullie coaches en jullie sporters en met een luid applaus deze mensen bedanken. Speciaal wil ik nog dank zeggen de vele sponsors die ik al heb ontmoet en die dit festijn mogelijk maken. Want zonder sponsors, laten we eerlijk zijn, we kunnen dit allemaal niet uit eigen zak betalen. We gaan de Spelen openen. En het is mij een grote eer u aan te kondigen dat het aftellen voor de opening vanavond speciaal gaat geschieden door de staatssecretaris, mevrouw de staatssecretaris Kleinsma. Dus zo dadelijk gaan we onder haar leiding officieel openen. Heel veel dank jullie allemaal. En nogmaals een applaus voor alles en iedereen die dit mogelijk gemaakt heeft. Beste sporters en begeleiders. Ik vind het een grote eer dat ik het startschot mag geven voor de Special Olympics hier in Friesland. En die zijn nog nationaal ook. Geweldig. En ja, dat ga ik nou gewoon doen. Want een startschot geven, dat doe je volgens mij op de volgende manier. Tenminste via de video. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. De Special Olympics zijn geopend. Heel veel plezier allemaal en ook heel veel succes. Kijk maar naar de huizen om je heen. Ze zouden nooit gebouwd zijn zonder steen. En zitten er geen vleugels aan een vogel, vliegt het toch nooit ergens heen. Ook al krijg je nog zoveel kansen, er gaat er altijd eentje mis. En doordat je mijn gezang kunt horen, weet je ook wat stilte is. Want het een kan niet zonder het ander. Pak maar mijn hand, stel niet te veel vragen. Je kunt niet als eeuwige de wereld dragen. Pak nou maar mijn
maar je kunt het niet alleen. Als je weer een wedstrijd hebt verloren en je voelt je niet zo fijn, weet dan dat je extra goed moet zaaien, wil de oogst wat beter zijn. Maar je vindt de hulp zo overbodig, want je weet het zelf zo goed. Toch heb je je naaste mensen nodig, die vertellen hoe het moet. Want het een kan niet zonder het ander. Dus pak maar mijn hand. Stel niet te veel vragen. Je kunt niet als enige de wereld dragen. Pak nou maar mijn hand. Laat mij de weg wijzen. Het is geen probleem. Als je keer op keer jezelf wil bewijzen. Maar je kunt het niet alleen. Ik reik je mijn hand, dus grijp deze kans, want ik bied graag mijn hulp aan jou. Aan jou. Ik hoop dat jij mijn handen vertrouwt. Pak maar mijn hand. Stel niet te veel vragen. Je kunt niet als enige de wereld dragen. Pak nou maar mijn hand. Laat mij de weg wijzen. Het is geen probleem. Als je keer op keer jezelf wil bewijzen. Maar je kunt het niet alleen. Allemaal weer terug te gaan naar je eigen plaats. Want we gaan ze binnenhalen. Kijk goed naar het beeldscherm. Dan weet je al een beetje wat er nu gaat komen. En daar staan onze tv-helden. Wellicht herken je ze al. Corrie Meijer. Doede de Boer. En daartussenin, hij is ondertussen een bekende Fries geworden. Hero Hoekstra. Hero is samen met Corrie en Doede langs al die karakteristieke plekken in Friesland gelopen. Heeft allemaal bekende mensen in Friesland ontmoet. En nu brengt hij hier samen met al die politiecollega's, waaronder onder andere 6 uit Duitsland, 6 uit Groningen. En al die provincies zijn vertegenwoordigd. En wellicht hebben jullie ze al herkend, want daarachter, in die witte jasjes, dat is Team NL. Team NL, ons team, wat straks naar Antwerpen gaat om Nederland te vertegenwoordigen tijdens de Europese Special Olympics. Ook zij lopen mee, samen met de Flame of Hope, hier door het Abel Enstra Stadion. En onthoud ze met een daverend applaus. En ze maken natuurlijk een ererondje. En daar komt hij aan. De vlam is overgegeven aan Gerard van Hoeven. Hij is zeg maar vanavond de baas van de politie. Hij zwaait met zijn pet. Gerard van Hoeven. Het moment suprême. Na het hijsen van de vlaggen, de provincievlag en de Special Olympics vlag, is nu het tweede onderdeel daar. Namelijk samen met Enno Hoekstra gaan jullie hier deze grote schaal tot ontbranding brengen. Enno, pak hem voorzichtig beet. Samen met Gerard. En dan gaan we. Richting het vuur. Yes! Hij brandt! Wow! Het Special Olympics vuur voor de Nationale Spelen 2014 is ontstoken. Met dank aan Gerard, met dank aan Enno Hoekstra. Super.
En natuurlijk Corrie en Doede samen met al die mensen van Torture Nederland. Fantastisch dat jullie vandaag vanuit Sneek met die hele groep hier naartoe zijn gelopen. Dankjewel. Dan gaan we het podium weer een beetje vrijmaken. Want, zoals jullie natuurlijk allemaal weten, vrienden en vriendinnen van Special Olympics, dan moeten wij nog 1 officiële handeling met elkaar gaan doen. En dat is natuurlijk het uitspreken van de Special Olympics Eed. En dat doe ik vanavond hier op dat hoge podium met een 3-tal mensen. Nou, en dan kan het dit weekend niet meer fout gaan. Weet jij wat de Special Olympics Eed is? Ja, maar ik ken hem niet uit mijn hoofd, dus dan zeg ik hem wel na. Dames en heren, atleten, luister. Mark begint. Daar komt hij. Mark, ik doe hem in 3 zinnen en jij zegt hem na. En daarna mag zo meteen Jeffrey. Ik ga voor de overwinning. Ik ga voor de overwinning. Maar door mijn inzet... Maar door mijn inzet... Ben ik al winnaar. Ben ik al winnaar. Mark van der Heijden. Hij staat hier al naast me. Een van de sporters die dit weekend uitkomt. Ja, dat hebben we allemaal kunnen zien. Jeffrey, op de film. Jij gaat voetballen. Ja, ik ga voetballen. En jij wordt gecoacht door Foppe de Haan. Dat klopt, door Foppe de Haan. Dat doe je niet slecht. Nee, dat doe ik wel heel goed. Nou, dat doe je goed, jongen. Hey, het was even een verrassing dat je hier bij mij op het podium mocht staan om de eed uit te spreken. Nou gaan we het nog een tikje lastiger maken. Want ik ga hem voorzeggen. Dan zeg jij hem. En nu komt hij, dames en heren en atleten. Dan gaan we hem tegelijk met z'n allen herhalen. Kunnen jullie dat? Oké, ik vertrouw op jullie. Jeffrey, daar gaan we. Ik ga voor de overwinning. Ik ga voor de overwinning. Dan gaan we met z'n allen. Ik ga voor de overwinning. Maar door mijn inzet... Door mijn inzet... Met z'n allen. Ben ik al winnaar. Ben ik al winnaar. En dat is de laatste officiële handeling. Hierbij zijn de Special Olympic Nationale Spelen Friesland 2014 officieel geopend. Geef hem nog een daverend applaus. Mark en Jeffrey. Het is tijd voor al die artiesten die jullie zijn beloofd. En we beginnen met Ellen ten Damme. Het regende zon. Die dag in het Noordstation. Toen jij naar mij toe kwam. We omhelsden elkaar. Je zei dat je blij was. Ik wist waar de bus, de 26, die ons zou voeren langs het volk van Belleville. Waar het beviel, Rue de Pyrénées, waar ik, oh brigada, tegen de conciërge zei. Waar jij kon zetten je tas en wassen je haar en vragen wat nu. Het regende zon, die dag in het Noordstation, toen jij naar me toe kwam. Het regende zon, oh. Later in straten vol afbraak en gaten in Ménilmontant wou ik je wijzen op de tand der tijden en hoe ons hart desondanks. Maar je kneep in mijn hand en zei dat een ander en dat de dingen nu eenmaal. Het regende zon die dag in het Noordstation, toen jij naar me toe kwam. Het regende zon, oh. Ach, de bladeren die dood zijn, de passen verstorven. Alleen in mijn hoofd
nog steeds die deun. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Die dag in het Noordstation, toen jij naar mij toe kwam. En jullie ook. Dank jullie wel. Formidable, formidable. Tu étais formidable, c'était formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, c'était formidable. Nous étions formidables. Lieve mensen, we zijn hier bij elkaar voor het allermooiste sportevenement van het jaar. Circa 2000 sporters zullen strijden en natuurlijk ook de coaches die hun begeleiden. Alle vrijwilligers gestoken in oranje. We zijn hier bij elkaar klaar als Nederland voor Spanje. Bijna een halve week in Heerenveen en Sneek. We zullen zien wie het goud in zijn achterzak steekt. C'était formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tout était formidable. C'était formidable. Nous étions formidables. Live vanuit het Abel Lenstra op dit prachtige uur. Met als doel de aandacht voor de infrastructuur. Special Olympic vuur, wat we hier ontsteken. Jarenlang trainen en uitgekeken voor weken. Hier aan de noordzijde, Michael Bryan op een steenworp. Het is ongelooflijk, een heus echt Olympisch dorp. Gemaakt voor de atleet, want die geniet het meest van een heel fijn, supergroot, gezellig en sportief feest. Formidable. Tout était formidable, c'était formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tout était formidable, c'était formidable. Nous étions formidables. Met badminton, gymnastiek, judo, tafeltennis, bowlen, zeilen, atletiek en open water zwemmen. Handbal, korfbal, skileren, wielrennen, voetbal op het veld, paardrijden en tennis. Ik zeg, veel succes, doe je best en maak vooral plezier. Geniet van elkaar, lieve mensen, want daarom zijn we hier. En als allerlaatste wil ik zeggen, bedankt namens Michael Bryan, Nick Bult en mijn naam is Lange Veld. De wereld is, Tout était formidable, c'était formidable. En we gaan wekken. Nous étions formidables. Formidable. Tout était formidable, c'était formidable. Nous étions formidables. Formidable. Jullie zijn formidable. Special Olympics! Dank jullie wel. En welke mooie liedjes hebben we allemaal in Nederland? Zingen jullie! Daar is de orgelman, daar is de orgelman.
heb ik nog een aanzichtkaart, waarop een kerk, een kar met paard, een slagerij J. van der Ven. Een kroeg, een juffrouw op de fiets, het zegt u hoogstwaarschijnlijk niets, maar het is waar ik geboren ben. Dit dorp, ik weet nog hoe het was, de boerenkinderen in de klas, een kar die ratelt op de keien. Het zandhuis met een pomp ervoor, een zandweg tussen poorten door, het vee, de boerderijen. En langs het tuinpad van mijn vader zag ik de hoge bomen staan. Ik was een kind en wist niet beter dan dat het nooit voorbij zou gaan. Niet met de deuren slaan, ja zuster, nee zuster. Op de stoelen staan, ja zuster, nee zuster. Denk aan de buren, ja zuster, nee zuster. Heel dulle buren, ja zuster, nee zuster. Ja zuster, nee zuster. Ja zuster, nee zuster. Op een mooie Pinksterdag, als het even kon, liep ik met mijn dochter aan het handje in het parkie te kuieren in de zon. Gingen maar liefjes plukken, eentjes voeren eindeloos. Kijk nou toch, je jurk wordt nat, je handjes vuil en papa boos. Vader was een mooie held, vader was de baas. Vader was een duidelijke mengeling van onze lieve Heer en Sinterklaas. Ben je bang voor het hondje, hondje bijt niet. Papa zegt dat hij niet bijt. Op een mooie Pinksterdag werd ik kleine meid. Elke zondagmiddag bracht hij toch iets voor me mee. Ik weet nog de spelletjes die mijn opa met me deed. Restaurantje eten en de opa was de kok. Bokkenwandje spelen en mijn opa was de bok. Mijn opa, mijn opa, mijn opa. En in mijn opa was er niemand zoals hij. Mijn opa, mijn opa, mijn opa. Niemand zo waardig, niemand zo waardig, niemand zo waardig als hij. Aan het doek maar op, doe de spotlights aan. Haal de vinnen uit je kast, want we gaan er tegenaan. Oh, ik weet wel dat het allemaal illusie is, maar there is no business like show business. En of je nou jong leert of serieus acteert, een liedje staat te zingen of een olifant presteert. Je kunt het ook niet buiten en dan is het nog een schijn. Ik zal nooit, nooit, nooit en nooit, nooit, nooit iets anders willen zijn. Kom maar eens even lekker bewegen, kom on! Van links naar rechts. Je kunt het toch niet buiten en dan is het nog een schijn. Ik zal nooit, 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 nee, nooit, nooit, nooit iets anders willen zijn. Jongens, we zijn hier allemaal samen. En ik kan het niet alleen. Elke morgen, elke middag, elke avond
iedere nacht. Hey! Stel dat ik nu wel en jij er niet was, dan was morgen waarschijnlijk weer zo'n dag. Oh! En ik kan het niet, ik kan het niet, ik kan het niet. Ik kan het niet, ik kan het niet alleen. Oh. Lege tanden, oh. Kale buren, lege flessen op de grond. Oh. Lange tanden, oh, laat het uren. Weinig zon en veel behang. En ik kan het niet, ik kan het niet, ik kan het niet, nee. Ik kan het niet, ik kan het niet alleen. Kijk, ik kan het niet, ik kan het niet, ik kan het niet. Ik heb het geprobeerd, gedaan wat ik kan, maar alles gaat verkeerd, ik ben ook maar een man. En ik kan het niet alleen. 'S morgens en 's middags en 's avonds, maar 's nachts, vooral 's nachts. Ha! Stel dat ik nu wel, oh jij er niet was, ha! Dan was morgen waarschijnlijk weer zo'n dag. En ik kan het niet, ik kan het niet, ik kan het niet. Kijk, ik kan het niet, ik kan het niet alleen. Oh, nee, ik kan het niet, ik kan het niet, ik kan het niet. Oh, ik heb het geprobeerd, gedaan wat ik kan, maar alles gaat verkeerd, ik ben ook maar een man. Ik kan het niet alleen. Oh, en ik kan het niet, ik kan het niet, ik kan het niet. Ik kan het niet, ik kan het niet. Ik kan het niet, ik kan het niet. Oh, ik kan het niet, ik kan het niet. Ik kan het niet, ik kan het niet. Ik kan het niet, ik kan het niet. Oh, ik kan het niet, ik kan het niet. Hey, hey, ik kan het niet alleen. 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 Ik kan het niet. Ik kan het niet alleen. Dankjewel. Hast du etwas Zeit für mich? Singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons auf ihrem Weg zum Horizont. Denkst du vielleicht gerade an mich? Singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons, dass sowas von sowas kommt. Ja, goed zo. Woe! Gaat ie lekker? Woe!
liedje. Het is een van de bijzonderste, speciaalste feesten die ik heb meegemaakt hier in dit stadion. Maar morgen gaat het gebeuren, jongens en meisjes, dames en heren. Hebben jullie een beetje zin in morgen? En zijn jullie ook een beetje goed in vorm? Hebben jullie hard getraind? Wat mij betreft, ik ben een Fries, dus ik kan het weten. Ik heet jullie allemaal van harte welkom hier in deze prachtige provincie. Ik ben een Friese artiest hier vanavond in dit stadion. Maar voor jullie, jullie zijn voor mij allemaal kampioenen. Dus laten we zingen, We are the champions. Doen jullie mee? Allemaal meedoen, hè? Ook de mensen uit Rotterdam. Kom op. I'd pay my dues. Time after time. I've done my sentence. But committed no crime. And bad mistakes, I made a few. I had my shares and kicks in my face, but I come through. We are the champions, my friend, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losing, 'cause we are the champions of the world. Digging my bones and my curtain calls. You brought me fame and fortune, everything that goes. I thank you all. But it's been all bed of roses. No pleasure cruise. I had my share before the whole you and Ray, but I come We are the champions, my friend. Come on. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losing, 'cause we are the champions of the world. The champions, my friend. Oké, alle provincie van Nederland. And we'll keep on fighting till the end. Jullie! We are the champions. We are the champions. No time for losing, 'cause we are the champions of the world. Veel plezier in Friesland. Doe jullie best. Tot ziens. Krijg toch val voor mijn part. Ik heb geen zin om braaf te leren. Ik eindig toch wel in de goot. Kinderen willen niet met me spelen. Ze noemen me rat en ze wijzen me na. De enige die me wat kan schelen, die is er nooit, dat is mijn pa. Mijn moeder kan me niet verdragen. Nooit doe ik iets voor haar goed. Om liefde hoef ik ook al niet te vragen. Ja, scheld is alles wat ze doet. Geen wonder dat mijn pa is gaan varen. Ik mocht niet mee, ik was te klein. Ik moest het in mijn eentje klaren. Ik vraag jullie allemaal, zijn jullie er klaar voor? Even met z'n allen de hand omhoog en gaan we springen, kom op. Here we go, jump, jump, kom op. Hey, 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 hey. En laat je horen. Special
zachte armen om me heen. Die mij altijd beschermen zouden. Laat je horen! Misschien als vader schipper is, ja als hij weer terug is van de zee, zegt hij nog eens, hé luister jongens, waarom ga je niet met me mee? Ik ben toch ook nog maar een kind, ja kan het niet helemaal alleen. Misschien dat ik ooit het geluk toch vind en wie niet meedoet, heeft een groot probleem. Ja, kom op! Here we go! Hey, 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 hey! Om me heen, hij gaat lekker! Die mij altijd beschermen zouden. Ik voel me zo verdomd alleen. En zo is dat. We worden kampioen. Ja, toch of niet? Iemand om van te houden. Twee zachte armen om me heen. Jullie laat je horen. Nou geloof me, met jullie voel ik me niet verdomd alleen. Die mij altijd beschermen zouden. Ik voel me zo verdomd alleen. Dank jullie wel, een fijne wedstrijd allemaal. Dankjewel, Danny. Ja, lieve sportvrienden, aan al dat mooie komt natuurlijk een einde. Ellen, moet je luisteren. De vlaggen zijn gehesen. Het vuur, dat brandt het hele weekend. We hebben met elkaar de eed uitgesproken. Jullie hebben enorm gezongen. Hoe voelt dat nou? We zijn er klaar voor. We gaan dat weekend in. Oh, het is hier zo gezellig. Ik denk dat ik het hele weekend hier ga blijven. Yes! We gaan naar de finale. Help me Jesus, help me Jesus, help me Jesus, help me Jesus, love, love, love. The number one, be the number one, oh yeah, and I know what you feel, no more, walking my way through every town. I make my living, the best that I sound. And I go to the hips, here we go. Goes around and around and around and around and around and around and around. You gotta make your way to the top, 'cause I gotta make my way. Oh yeah, I gotta make my way. Oh yeah, and it's always a real yeah. Help me Jesus, help me Jesus, help me Jesus, help me Jesus, make your way to the top. Oké, we zijn bijna bij de finale. We gaan kijken hoe Nederland wint. Mag ik jullie verzoeken allemaal even te gaan staan? Everybody stand up.